Die heel erg druk in de winkel. En dat is maar ook op deze tijd van het jaar, hè? Maar nog 1 dag te gaan aan Sinterklaas, bleef de druk te heeg. Na een hectisch weekend riet Alex Wijnsma van de Maxime Den Woord hem daar op de laatste goal van cadeau onkepen. Het is direct al druk. We zijn correct hier en er zijn al een paar klanten in de winkel. Het is traditioneel staat het meestal vaak in het weekend Sinterklaas vieren. Dus voor de meesten misschien al een weekend al viert ha. Maar de werken voor de meesten natuurlijk laatstmiddag nog even op de pakjesavond op 4 december houden willen. En die verwachten we hier morgen wel in de winkel, ja. En waar hel je de meesken uit de regio hun cadeautjes? Online protten. Ja, we zijn even bij de beruchte Action West natuurlijk en de Kruidvat hebben West, Primera, ik hou er ook wel wat best. Ik ben net van internet en dat soort dingen al jaar. Dus dat is dokken en dan bouwen, dat ben dan toch de plakken. Werd ik dan echt makkelijk. Je kan wel eens wat ruilen en dat soort dingen al jaar. Nee, lokaal kepie. Maar net alleen nog fysieke winkels hebben het druk. In de Westerheen worden door leerlingen logistiek pakketjes inpakt voor een hele grote online webshop. En dat binnen de Nijssel Sinterklaas weekend heel wat. Wel best druk, zo rond 200-300 bestellingen op een dag. En normaal ligt het rond de 60, 70, maar nu gaat het wel mooi. En willen jullie de bussen al ingericht dan, Mark? Vooral nou na een weekend. De meesten hebben in het weekend een soort dingen besteld. En wij zwaaien dat alles inpakt wordt. En dan wordt het verstuurd en is het nog mooi bij de klanten.